Minister-president, u heeft een aanpak gedaan voor die beschikking voor de slavernijgeleden. En wij zijn heel blij en verheugd dat wij die beschikking toegekend hebben en die kunnen we hierbij aan u oprapen. Nou, hartelijk dank. Dank u wel. Nou. We zijn bijzonder tevreden en ook aangemoedigd dat dit hele proces, waardoor Aruba en Nederland ook heel openhartig hebben kunnen spreken en reflecteren over ons gedeelde verleden. En dat we hieruit toch lijnen hebben uitgezet, waardoor we ook elkaar kunnen vinden in het proces van het nadenken over het verleden, reflecteren over het verleden, maar ook het uitzetten van nieuwe lijnen voor de toekomst, gebaseerd op gedeelde geschiedenis, gedeelde moeilijke momenten, maar ook met het bewustzijn dat wij allemaal de mensen zijn en niemand is zonder fouten. We hopen bij volgend bezoek dat wij u kunnen brengen naar de plek die we gekozen hebben voor het Nationaal Archief, want dat is ook een heel monumentale plek. Het zijn grote watertanks die in 1930 zijn gebouwd als reservoir voor het watervoorziening van Aruba. En die tanks zijn er nog en die zijn voor onze professionelen ook zeer geschikt als zij wat gerestaureerd worden om onze belangrijke documenten in te bewaren. Dat doe ik met veel plezier. En ook, u zei het net heel mooi, we hebben een team met een aantal collega's. U noemde er net één die heel intensief hebben overlegd met de collega's hier in Aruba over de elementen zeg maar, in het programma wat hier net is officieel geaccordeerd door de staatssecretaris. Dus het was voor ons ook een heel leerzaam proces. En ik zou eigenlijk iedereen, ook hier van het Nationaal Archief, meneer Hernandez, uw collega's, heel veel toch willen feliciteren met de volgende stap die nu gezet kan worden. En heel veel succes wensen daarmee.